past the rivers, run past all the light. Feel it crashing and burning till it all collides. Strike a match, lit the fire, shining up the sky. As it all comes down again, as it all comes down again, as it all. Hallo, mijn naam is Jan Verkruijsen en we staan hier op een plek die ze in de volksmond de Konijnenaarde noemen, in Kluisbergen in het hartje van de Vlaamse Ardennen. Met de steun van mijn vrouw Hilde bouw ik hier sinds 4 jaar de zaak BMNS uit. BMNS staat voor Body, Mind and Soul en we willen hier vooral de mensen vertrouwd maken met een nieuw begrip, fijn energetisch of ook nog energetisch zuiver. Fijn energetisch of energetisch zuiver gaat net 1 cruciale stap verder dan een ander begrip dat inmiddels al goed ingeburgerd is, duurzaamheid of sustainability. Bij energetisch zuiver dragen we zorg dat alles ethisch verantwoord is en met oprecht respect voor mens, dier, planeet, kortom voor alles wat er bestaat. En in het besef dat we als mens heel veel meer zijn dan het beeld dat we goed bedoeld vanuit onze opvoeding meekregen. Ikzelf ben van opleiding bio-ingenieur, maar om alle onzichtbare, vaak verzwegen energetische wetmatigheden van het universum goed te begrijpen, was het nodig dat ik me bijkomend liet opleiden tot Celtic Priest, zeg maar een soort druïde. We streven ernaar om ons doel te bereiken niet via het verkopen van ellenlange theorieën, maar via het fijn energetisch aanbieden van herkenbare, praktische, toffe activiteiten zoals Keltische wellness, teambuilding met diepgang, vieringen, kleinschalige vieringen rond levensgebeurtenissen. Maar ik stel voor, terwijl ik verder vertel, dat we even een kijkje nemen op ons domein. En straks krijgen we trouwens ook nog een afdeling te gast van het ziekenhuis AZ Glorieux in Ronse. Die komen voor een teambuilding en dat geeft ons de gelegenheid om ook wat sfeerbeelden te filmen. Ons initiatief is belangrijk, omdat al wie het begrip energetisch zuiver door en door begrijpt, in staat is om fundamenteel anders tegen het leven aan te kijken en gegarandeerd in een positieve flow terechtkomt. We willen in onze zaak doelbewust de drempel laag houden en daarom kozen we naast erg betaalbare tarieven ook voor een speelse aanpak. En dus voor een romantisch mooi thema dat tot de verbeelding spreekt. We herinneren de mensen aan de legende van het mysterieuze eiland Avalon dat ten tijde van King Arthur in de mist verdween. We werken dus met en in de natuur, met de 4 elementen, met de beroemde spreekwoordelijke nevel van Avalon en met het verhaal van koning Arthur, die onder meer met zijn ridders van de ronde tafel op zoektocht ging naar de Gouden Graal. Om dat allemaal in scène te zetten, beschikken we hier over een unieke locatie. Zonder overdrijven een beetje het eiland Avalon van de Vlaamse Ardennen. Wij zelf bijvoorbeeld geloven al lang niet meer dat het toeval was dat we hier 30 jaar geleden aanspoelden als jong gehuwd koppel. Hier hangen van nature al echt goede vibes. In de loop van de jaren hebben Hilde en ik op eigen initiatief al heel wat accommodatie uitgebouwd. En daarbij hebben we, zoals gezegd, altijd zorg gedragen voor de energetische zuiverheid. En ook dat heeft dus zonder twijfel bijgedragen aan de good vibrations. Eerst en vooral, waarom doen we zoveel moeite? Gewoon, het is onze roeping, onze destiny, onze inspanningen om het onze bezoekers hier fijn energetisch naar de zin te maken. Dat is met andere woorden, zoals ze dat noemen, onze persoonlijke unieke bijdrage voor het grotere plan. Voor de totstandkoming van de nieuwe wereld. Een wereld waarin het voor onze kinderen en kleinkinderen goed zal zijn om te leven. Vandaar ook ons motto, For a New and Better World. Het is tamelijk eenvoudig. Alle mensen hebben diep van binnen een verborgen potentieel zitten. Een potentieel dat bij de meesten nog aan het sluimeren is. Talent en passie voor iets heel unieks, waar de samenleving van morgen wel nood zal aan hebben. En wat wij bewerkstelligen in onze zaak,
is dat de mensen aan de lijve ondervinden hoe wezenlijk anders ze de dingen kunnen zien, eenmaal ze hun eigen authentieke potentieel mogen beginnen te activeren. En dat is dan spreekwoordelijk de mist van Avalon die we helpen oplossen voor hen. Op dat moment slagen ze erin om doorheen de figuurlijke mist te kijken van hun alledaagse sleur, vol angst voor de toekomst. En om de illusie van de beperking te doorprikken, zodat ze als het ware eindelijk het eiland van de overvloed mogen betreden, hun Avalon. Bevrijd van de blokkades die ze gewoon waren, komt er dan al snel plaats voor enthousiasme, inspiratie, gevoel van geborgenheid en ook letterlijk overvloed of abundance. En de clue van het verhaal is, één keer dat er voldoende mensen dit soort bewustzijnsverschuiving achter de rug zullen hebben, vindt de overgang naar de nieuwe tijd vanzelf plaats. En dan kunnen we met z'n allen eindelijk volop gaan leven vanuit het hart. Even concreet nu. We maken dit filmpje omdat we eigenlijk een crowdfunding willen lanceren. De komende wintermaanden willen we graag benutten om nog een sluitstuk voor onze zaak uit te bouwen, wat ons streven naar energetisch zuivere dienstverlening compleet zal maken. We hebben onlangs een afgedankte zeecontainer kunnen aanschaffen en ingraven. En die willen we ombouwen tot een openluchtzwemvijver, wat op zich natuurlijk al heel goed past bij de wellness en bij de teambuilding. Maar bovendien met water dat op natuurlijke wijze wordt opgewarmd. En met behulp van enkele technische ingrepen willen we tenslotte onze bezoekers ook nog laten profiteren van fijn energetische mist die uit het wateroppervlak zal opstijgen. Dat wordt de befaamde mist van Avalon dus, zoals je die ook al zag opstijgen uit de hot tub. We gaan daarvoor gebruik maken van het allerzuiverste bronwater dat hier vlakbij beschikbaar is in de uitloper van het Kluisbos naast ons terrein. En natuurlijk streven we naar een mooi uitgebalanceerd natuurlijk systeem zonder gebruik van chemische producten. Op die manier zullen we dus onze bezoekers een zeer aantrekkelijke zwemvijver kunnen ter beschikking stellen met gewaarborgd energetisch zuivere mist. Het is ons dus vooral te doen om die mist. Want we krijgen, doordat we die in combinatie met de goede vibes aanbieden, een subtiel helende werking voor al wie er doorheen zwemt of vaart. Het vervolg zal zijn dat er bij onze gasten na afloop van een verblijf op de Konijnenaarde op wonderlijke wijze vervelende blokkades zullen worden opgeheven en positieve flow zal ontstaan. Bovendien gaan we voortaan ook voor onze hottub kunnen beschikken over een grote buffer energetisch zuiver water. Kwestie van ook de niet-zwemmers gelegenheid te bieden tot subtiele heling. De realisatie van ons project heeft een hoge moeilijkheidsgraad, want het eindresultaat moet dus zowel technisch perfect zijn als esthetisch en vooral dus energetisch zuiver. Mijn competenties van bio-ingenieur en van Celtic Priest zullen dus allebei extreem op de proef worden gesteld. Eigenlijk hadden we gehoopt om een bekend industrieel uit de streek, een specialist van zwembaden, warm te kunnen maken voor dit concept dat voorlopig enig is in zijn soort. Voor hem was het een unieke kans geweest om, zoals we dat zeggen, zijn plek in de eeuwigheid veilig te stellen. Maar jammer genoeg heeft hij dus geen gehoor gegeven aan ons verzoek. We nemen hem dat uiteraard niet kwalijk. Het gedachtengoed rond de nieuwe tijd sijpelt momenteel nog maar heel langzaam door in de samenleving. Maar dat zou natuurlijk net de grote verdienste geweest zijn, namelijk pionier te zijn geweest in deze materie. In plaats van één grote sponsor zijn we dus nu op zoek naar, bij wijze van spreken, vele kleintjes. Maar niet getreurd, laat ons niet bij de pakken blijven neerzitten. Dankzij jouw steun krijg jij nu de unieke kans om zelf daadwerkelijk mee te helpen aan de totstandkoming van die nieuwe wereld. En in elk geval ben je hier ten alle tijde uiteraard welkom voor je eigen stukje persoonlijke evolutie. We danken je ook bij voorbaat om op uw beurt vrienden en familie enthousiast te willen maken voor ons project. Hilde en ik kijken er alvast naar uit om u binnenkort gastvrij te mogen verwelkomen. Dank u wel.